ja, dat is een van de weinige momenten dat als de Safalo Sporters weer treft. En het programma is ik vaak mooi, maar ja, het is altijd wel bijzonder als het genomineerd bent. Ja, heel mooi natuurlijk dat hij zijn diploma heeft gehaald en ook nog naar het WK gegaan en gehaald. Ja, super trots. En een hele lieve vader, dat is het allerbelangrijkste. We hebben natuurlijk in Epke een heel bijzondere wereldkampioen turnen. Want hij is niet alleen nu dit jaar weer wereldkampioen geworden, maar hij is by far de beste rekstokturner in de geschiedenis van het mondiale turnen geworden. Als ik kijk een beetje naar Suzanne Schulting, hè, onze vriendin die op dit moment echt van alles en nog wat naar zich toe trekt. Ja, dan is het natuurlijk op dit moment een topseizoen en tegelijkertijd een topseizoen geweest. En voor een coach niks moois dan dat. En als je dan geëerd wordt met een nominatie voor coach van het jaar, kan niet beter. Ik denk dat Jeroen het zo raar was als hij net wint, vind ik. Maar ja, je weet het net, kan raar in hem. Maar nee, ik gun het hem wel. Ik hoop echt dat hij dit keer wint. En Suzanne, hoe zie je hem daarna? Ja, die gaat natuurlijk winnen. Walk in the park, hè? Ja, die is al binnen? Ja, Makkie. Dat denk ik echt. Nou ja, iedereen heeft natuurlijk een fantastische prestatie geleverd. Dus het is een beetje appels met peren vergelijken. Maar ja, als je toch genomineerd bent, dat zou ik wel heel erg leuk vinden als ik win. Ja, ik heb toevallig wel op gestemd en ik denk dat ze een hele goede kans maken. Nou, hast toch vanzelf die prijs van het hier al een week al won, toch? Het sportmoment van het Friese sportmoment. Ik heb dit net zien op, toch? Daar ga ik geen uitspraak over doen. Ik hoop dat op wie ik heb gestemd dat ze gaat winnen. Hij zei. Suzanne natuurlijk, toch? Tuurlijk, ja. En de coach, dat wordt Jeroen natuurlijk. Dat hoop ik, ja. Anna is nomineerd, de sportvrouw van het hier, maar de is hier al innig. Wat nou? Ja, ze moet ik trainen natuurlijk. En ze is alweer hard aan het trainen voor het volgende seizoen. En daarom zie ik je nou. En ja, of we nou trouwd binnen, dan mag je dingen een beetje verdelen. Ze had natuurlijk alles gewonnen wat ze winnen woer. Nou. Maar ze is nou 3 keer op rij nomineren. En als ze nou wint, ja, dat is ook wel een beetje wat extra's, ja natuurlijk. Ja, ik ben als onderdeel van de vakjury. Mag ik voor mij niet zeggen op wie ik gestemd heb, dus dat mag ik ook niet zeggen. Maar 2018 was wel een waanzinnig sportjaar. Ja, je hebt Epke Zonderland niet genoemd natuurlijk, dus stiekem heb je daarop gestemd? Nou, dat zou zomaar kunnen. Politiek correct. Ja, maar niet mogen zeggen is niet zeggen ook, hè? Ja, dat. Waar Martien sportman van het hier worden? Epke. Ja, Sasje we dat graag. Ja, natuurlijk. Ik bedoel, een Fries in hart en nieren. Dus dat je het. En Skjeld nou is eigenlijk wel een beetje een ploeggenoot van mij, want ik werk natuurlijk ook voor Jumbo. Maar Epke vind ik een mooie persoonlijkheid en wat hij zinlitten had, verdient het terug. Na 2 weken kwam hij gelukkig met een heel mooie medaille terug, dus dat maakte het goed. Hij mocht al weer thuiskomen van die. Hij mocht weer thuiskomen, ja zeker weten. Epke kan hem voor de 5e keer winnen, die titel. Daarmee zou hij de eerste zijn die dat bereikt. Ja, wat mij betreft mag dat ook zijn na Tokio 2020. Kijk, als hij daar het ultieme resultaat haalt, dan is hij by far de beste sportman van de afgelopen 100 jaar geworden. En ik gun hem die positie in 2020. Bent u er dan nog bij? Ik ben erbij, want die afspraak heb ik al met de NOS. Ik ben erbij. Als hij in de finale staat, de Olympische finale, geef ik het commentaar. Hand erop. Hoe was jouw sportjaar 2018? Ja, vond ik ook bijzonder. Ja, en ja, weet je, het was zo waanzinnig, die 3 dagen in Friesland. Het een idioot plan hebben en denken van, goh, ik ga de Elfstedentocht zwemmen. Niet weten hoe dat zal gaan ontwikkelen en zoveel mensen aan de kant en zoveel mensen die me geholpen en gesteund hebben. Uiteindelijk 5 miljoen euro ingezameld. Ja, dat is zo bijzonder en daar voel ik me zo dankbaar over en ja, dat zal ik altijd meedragen. Is het over zien pakken, Rianne? Ja, vind ik heel mooi. Het ziet hartstikke strak. Dus wij les met de winkel je wist en toen zijn we naar je pak. Nou, het ziet hartstikke mooi. Het past precies. Had er vaak een pak on ijs? Ja, shorttrack pak, maar zo'n pak? Nee, eigenlijk net zo vaak. Het is wel jammer. Ik vind het wel heel mooi. Het ziet hem goed. Is het van Rianne haar jurk? Nou, dit is jurk. een springpak.
Zo goed, hier nog net naar Sjoerd. Wat vies van het springpak? Een jumpsuit. Ja, ik vind het hartstikke leuk. Dus, maar alles ziet er Janne mooi, hè. Dus ja, ik vind het al hier hartstikke mooi. Mooi hier, mooi alles.